Hallo, hoofdstuk 3 starten we met een paar toepassingen uit de fysica. En de eerste toepassing gaat over verwante snelheden. We gaan direct zien wat dat betekent aan de hand van een instapvoorbeeld, hè. Stel dat je een bolvormige ballon hebt opgeblazen, hè. En dat weet je, ja goed, het volume als je blaast, dat neemt dan natuurlijk toe van die ballon. Nu, op een bepaald ogenblik is de straal van de ballon gelijk aan 20 centimeter. He. Dus je hebt een volume dat je aan het opblazen bent, dus het volume verandert. He. En de straal is op een bepaald moment 20 centimeter. He. Eerste vraag is, weet je nog het verband tussen volume en straal van een bol? He. Want we hebben hier een bolvormige ballon. Ja, dat is het antwoord. Even tonen. Zo. Dan is de tweede vraag. Hé. Het volume, hé, V en de straal R, die zijn allebei afhankelijk van de tijd. Want, beeld u in, als je, eventjes wat hoger zetten, ja. Als het volume verandert, hé, dat zal logischerwijs, dus uw ballon wordt groter, zal ook de straal veranderen. Nee, dus er is een zeker verband tussen de wijziging bij volume en de straal. Nu, wat is de betekenis van dvdt? En dan zou je dat nog moeten weten, denk ik, vanuit toepassing op differentiaalvergelijkingen. Dus dat dat te maken heeft, afgeleide met de snelheid van. Hè. Dus hier betekent dat de verandering, ddt, de verandering van je volume. En hier de verandering van de straal. Dus je zou het als volgt kunnen neerschrijven. Ja, goed zo. Oké, dan gaan we kijken naar de derde vraag. Ik ga het hier tonen. Bepaal uiteen het verband tussen dvdt en drdt. Dus bepaal uit de formule die we hebben opgeschreven het verband tussen die snelheden. Vanzelfsprekend zal bij een wijziging van volume ook de straal wijzigen. Dus die zijn van elkaar afhankelijk, hè. Dus als je de afgeleide berekent in formule 1 van het volume, dan mag je R aan de rechterkant niet als een constante zien. Dus dat is geen constante, want R verandert mee met het volume. Dus vandaar, je voelt het al een beetje aankomen, men zal dat noemen verwante snelheden. Dus dat is de snelheid waarmee het volume verandert, en ander is de snelheid waarmee de straal verandert. Nu, hoe ga je te werk daarvoor? We keren daarvoor terug naar hoofdstuk 1. Herinner je nog het stukje van impliciet afleiden? Dus dat gaan we hier toepassen. Ik heb een formule die een verband uitdrukt tussen V en R, puntje 1. En wanneer ik impliciet afleid, krijg ik effectief dvdt en aan de rechterkant drdt. Want we gaan hier natuurlijk niet afleiden naar x, maar naar de tijd. Oké, dus laten we dat een keer doen. Bij 1 heb ik dat verband. Dus als ik dvdt, dus als ik links ga afleiden, moet ik ook rechts afleiden. 4 derden pi zijn constanten, dus die gaan voor de afgeleide. En dan heb je de afgeleide van r tot de derde. Dus r is geen constante in de tijd. Als het volume verandert, zal ook de straal veranderen. Dus pas je de kettingregel toe en krijg ik 3 keer r kwadraat maal dr dt. En na vereenvoudiging krijg je dan dit. Oké, dus de 3 ga je kunnen schrappen. Goed, dan krijg ik als laatste vraag: bereken de snelheid waarmee de straal van de ballon toeneemt, hè, op het moment dat er 20 centimeter is. Dus als we de gegevens bekijken, dan heb ik op een bepaald moment r is 20. Ja, dat kan ik daar invullen. Het volume die verandert, dat kan ik ook invullen, maar ik heb dat ook gegeven, hè. Dus de verandering van volume kan ik hier aan de linkerkant schrijven. 4 pi zijn constanten, dus ik heb maar één onbekende en dat is drdt. Ja? Wel altijd goed oppassen dat de maateenheden hetzelfde zijn. Hè? Dus hier is het in kubieke centimeter per seconde, dat is hier ook centimeter, hè? Dus dat is goed. Stel dat dat hier in meter staat en daar in kubieke centimeter, dan moet je dit wel nog anders gaan schrijven. Hè? Oké, dus na alles in te vullen,
Bereken maar, dan vind je 30, 50 is 7, alles even, ja. En dan kom ik aan dus 1 op 32 pi, of 0,01 centimeter per seconde. Voilà. Dus die 0,01 seconde, is centimeter, beter gezegd, 0,01 centimeter per seconde, is de snelheid waarmee de straal verandert op het moment dat hij 20 centimeter heeft van straal en dat het volume toeneemt met 50 kubieke centimeter per seconde. Dus zo moet je het goed begrijpen. De verandering van je volume heeft te maken met de verandering van je straal en omgekeerd. Dus vandaar verwante snelheden en dat is meteen de titel van het blokje in de theorie. Nu, de theorie op zich is gewoon meer voorbeelden. Dus laat ons een keer gaan kijken naar de tekst. Goed, dus ik denk dat het begin duidelijk is. Dus de snelheden waarmee het volume en straal toenemen staan in verband met elkaar. Is één van de snelheden gekend, dan kan je de andere berekenen uit je gegevens. Ja, ik denk dat dat duidelijk is. Je gaat altijd moeten kunnen vertrekken van een gegeven formule tussen grootheden, dus daar juist was dat volume en straal. En je moet dan één van de twee snelheden kennen. Dus meer in het algemeen, stel dat je twee grootheden hebt, x en y, en je kan daar een verband tussen schrijven. En je kent ook één van de twee snelheden, ja. Dan kan je ook de andere snelheid berekenen. Dat is het principe. Nu, waar gaat de moeilijkheid zitten? Ja, want op zich lijkt dat niet zo moeilijk als je drie gegevens hebt en één onbekende om dat daaruit te berekenen. Dat is ten eerste dat we gaan moeten impliciet afleiden iedere keer. En ten tweede dat je soms meerdere grootheden gaat hebben, meer dan twee. En dat je toch maar één van de twee gaat kennen. Dus stel dat je hier x, y, z gegeven hebt, dus drie grootheden. En je kent er bijvoorbeeld maar één, dus dx dt en dus dy dt, dz dt ken je niet. Dan moet je als extra nog een verband gaan zoeken tussen y en z. Ja? Zodanig dat je vergelijking toch kan geschreven worden met maar twee letters. Als je een verband hebt tussen y en z, kan je z bijvoorbeeld elimineren. En dan heb je echt maar een verband tussen twee letters en twee snelheden. Goed, als dat echt heel duidelijk is wat ik zag, geen paniek, er komt direct zo'n voorbeeld aan. Voilà. Een waterreservoir heeft de vorm van een omgekeerde kegel met hoogte 4 meter en straal van het bovenvlak 2 meter. Dus in de boek zie je al die tekening staan van die kegel. Nu, op een bepaald moment zit daar een hoeveelheid water in. Dus het water is niet vol tot boven, maar tot daar ergens in het midden, een zekere hoogte en een zekere R. Goed, wat weet je nog? Dat een pomp vult het reservoir aan een debiet van 2 kubieke meter per minuut. Dus er komt daar 2 kubiek bij in dat trechtervormig vat. 2 kubiek per minuut. En op een bepaald moment is de hoogte 3 meter. Dus H is gelijk aan 3. We staan hier op de tekening weer hier, moet ook niet zijn, dus we gaan direct zien waarom. Die hoogte is 3. En nu is de vraag van, ja maar hoe gaat de hoogte veranderen? Op het moment dat je nu die hoogte van 3 meter hebt, en dat je daar 2 kubieke meter bijvoegt per minuut. Dus wat vraag ik eigenlijk? De verandering van de hoogte in functie van de tijd. De snelheid waarmee de hoogte verandert. Goed, even kijken naar de grootheden. Is alles in meters en minuten uitgedrukt? Ja. Dat zijn de zaken die we kennen. R, H en V, de letters die we gaan gebruiken. En dan ken ik ook nog de de formule die we gaan nodig hebben voor het volume. Goed, wat heb ik nog gegeven? Nog één iets, en dat is die 2, natuurlijk, 2 kubieke meter per minuut, de snelheid waarmee dat verandert, en wat moet ik berekenen, en wel dat. Ja? Goed, dus we gaan beginnen met een formule te zoeken tussen volume en
die R en de H. Want we gaan hier twee letters ook nodig hebben aan de rechterkant. Niet zoals bij die ballon, was dat 4/3 pi r². Dus hier 4/3 pi r². En dus hier zal dat een andere formule zijn waar ook nog de H in voorkomt. Hè. Voilà, de formule, ik weet niet of je die kent, dat is hetzelfde als de formule voor de oppervlakte of voor het volume van een cilinder. Maar dan, het volume van een cilinder is oppervlakte grondvlak maal hoogte, dus pi r kwadraat maal hoogte. Dan heb je juist hetzelfde, maar voor een kegel is dat 1/3 van die pi r kwadraat maal h. We komen daar ook nog op terug in het tweede semester, op die berekening van het volume. Goed, en we zitten met een probleem, want ik heb dvdt, snelheid van verandering van volume ken ik, dhdt heb ik nodig, maar ik ken die r niet, hè. Dus ik heb ja, een probleempje wat betreft r. Hè. Dus ik ga moeten hè, die r eerst omzetten naar de grootheid h. Nu, hoe gaan we dat doen? Hè? Om r een functie van h uit te drukken, moet ik kijken naar de tekening, dus r een functie van h, dan kun je daar wiskundig gezien een rechthoekige driehoek in herkennen. Zie je dat? Ja. Dus, maar ik heb ook nog een gegevens die ik nog niet gebruikt heb, dat is die 2 en die 4. Wel nu, ik heb een gelijkvormige driehoek met hoogte 4 en basis 2. En dus gaan we gebruik maken van gelijkvormigheid om een verband uit te drukken tussen h en r. En hier zie je het op de tekening. R staat tot h, zoals 2 staat tot 4 op de tekening. En dus heb ik een verband tussen r en h. Kan ik dat invullen in mijn vergelijking van mijn volume? Oké, en dus gaan we nu dat eerst uitwerken. Dus die h tot de derde ga je krijgen. 1/12 pi. Voilà, en we zien wat we moeten zijn. Ik ken h op een bepaald moment. Ik ken het, de snelheid van volume die verandert. Hè. En dus ga ik aan de hand daarvan kunnen ook dh dt berekenen. Maar eerst moeten we dus impliciet afleiden. Ja, dus de eerste stap is, eventjes resumeren, een formule voor het verband tussen de grootheden. Zijn er, zoals hier, twee veranderlijken aan de rechterkant? Dan ga ik 1 wegwerken, omdat ik die r niet ken. Dus dat wordt h gedeeld door 2, kan ik invullen. En dus, nu kan ik daaruit impliciet gaan afleiden. Ja. En het zijn allemaal zaken dat we kennen. Het enige dat we niet kennen is dhdt, dus die kunnen we isoleren. En dan de gegevens invullen. Let erop. Op de notatie, we gaan dat zo schrijven, dus de verandering van hoogte, als h gelijk is aan 3 op een bepaald moment. En dus de gegevens invullen levert uiteindelijk iets van een 0,28 op. Oké. Volgend voorbeeld, zet misschien even op pauze, lees aandachtig het voorbeeld en dan gaan we het nu bespreken. Ja. Dus de twee wagens rijden richting kruispunt en de vraag is wat is de snelheid van de rode en groene wagen ten opzichte van elkaar, hè? Als je die gegevens hebt. Goed, dus men beschouwt dat hier negatieve snelheid omdat de snelheid vermindert, hè? Maar schrijf dat met een plusteken, dan gaat dat weinig verschil maken in de berekening. Het verband tussen die drie letters x, y, z volgt duidelijk denk ik uit de stelling van Pythagoras. En het is die dat we dus gaan gebruiken om impliciet af te leiden. Ja? Dus na afleiding zou je dit moeten vinden. En laten we dan even kijken wat we allemaal kennen. We kennen dus de x, die is gegeven, de y ook, dus dat is 300. Hè? Dan dx dt ken ik ook, de snelheid van de twee wagens, dus ook die dy dt ken ik. Z kan ik niet en dz dt. Maar z kan ik berekenen uit de stelling. Stelling van Pythagoras. Gegeven is breng je naar rechts en zo kan je dzdt, de snelheid waarmee z verandert, berekenen. Groot verschil met de vorige oefening is dat je hier niet één van die twee
letters weg moet krijgen, omdat je twee snelheden gegeven hebt. Bij het vorige kende je enkel de verandering van V en niet van